Ze zijn wel teenvrek, hè? Dat mag, hè? Dat is beter, hoor. Ja, ze maar net tenen. Wel iets dikker. Ja. Die bijen, die bouwen natuurlijk van hun was, bouwen ze dus raten. Maar dat doen ze net precies rjocht. En wij gaan dus in de kast, waar we dat er rjocht uithalen, zodat we dus geen eikens beschadigen, geen larven beschadigen. We beschadigen de hunding net dat die er eventueel in zit. We beschadigen dus niks. Wij maken het fundament. En dan bouwen ze daar hun cellen op. Het is zo mooi werk, hè? Er zit zo'n protte aardigheid zit erin. En elke keer staan we nog weg van verrassingen wat u bij in uw leven doet. Als menselijke maatschappij kunnen we er een hele protte van leren. En het voordeel is dat de vrouw ben de baas. En vrouwen kan beter organiseren thuis dan de mannen. Ja? Ja. Daarom steken ze in september, augustus alle mansjes dicht. Dat roept het op. Ja. Dat lijkt me net echt een goed voorbeeld om heel te zeggen. Nou, om te overleven in de winter wel. Want die mannen die doen niks aan de zaak het eten opfretten. En die vrouwen die ben dat eten nodig met de koningin in de winter. Je bent nou aan het werken, maar misschien nog een beetje uit het werk of zo. Ja. Je toch ik net zoveel meel in de boel opfretten. Nee. Zo u bijen Einstein had zijn, als er geen bijen meer binnen, is de voedselproductie in 4 jaar leidt die op reg. Dan houdt het met meestal maar. Dus de bestowing van de bijen zorgt er dus voor dat je tomaten krijgt, dat je ierbijen krijgt en appels en paren en dat soort dingen. En 50% van uw voedselproductie wordt bestoot door de bijen. En als dat gebeurd is, nou ja, dan maar zien wat dat gebeurt. En we hadden altijd heel gezellig hier. Dat is ook heel wichtig. Met mijn spankoeks met de oerl goed voor. Wat is nou je mooiste bijenverhaal? Nou, we hebben wel wat beleefd. De vrouw had wel in mij in het ziekenhuis geweest. Dus zulke zwermskeppen. En die hiek dus in de been. Ik hier de koe eronder. En ik stier op een trap. En ik rende die trap naar beneden, maar ik vergeet dat er nog een tweede weer op een gegeven moment. Dus dat weer stap, boem. Nou, toen weer de oorlog. Op elke hand, want ik doe dat altijd zonder kappen, op deze manier. Tuurlijk. Ja. En toen hier ik op elke hand wel 50 tot 25 van die blaasjes zitten. En dat kon ik net zo goed met Sjen. Nee. Mijn gezichtsvermogen weer toen wat in de war. En toen zei de vrouw, nou maar in het ziekenhuis. Ja, dat is moeilijk. Begint uit te zoeken in de zaak. Ja, dat kan helemaal niet. Dus ik ben in het ziekenhuis gekomen en dan woonden ze met een pret in zo'n spuitje aan. En toen zei ik van, als ik daar allergisch van word, dan gebeurt dat net. Want dan kon ik mijn hobby wel op aan. Dus toen had ik nog een soort spuit gaan. En ik ga al maar een week les van mijn gezichtsvermogen gaan, dat weer goed. Ik verhuur tafels aan mensen die spullen willen verkopen. Je richt dan een tafel in, zo'n 2 bladen en zo'n rail, richt je in. En dan verlaat je de winkel, want wij doen de verkoop. En de opbrengst? Die is 100% voor mij, van de huur. En van degene die verkoopt is 100% voor de verkoper. Het huis moet leeg, want ik heb er heel wat naar binnen gesleept. En dan kist hij de poorten wel bereiken, het spel wat wij thuis hebben. Vrouw wordt wat ouder, vrouw wordt wat kritischer, dus het huis moet leeg. En vandaar. Maar jij bent dus nou eigenlijk wat een ondernemerke? Nou, dan kist, volgens mij is het zo dat ik eigenlijk een vrijwilliger van mezelf ben. Oh. Het huis moet leeg, Ja. nou, dat rekt het leeg. En nou ja, was er maar wat zin is, nou, dan keep ik een per jaar aan, ik had een favoriet dat in mijn hobby. Of een extra nootje. En nou ja, zei je dat. Goeie. De boel wat aan het inpakken? De boel weer aan het inpakken. Hier zitten we op nou. Je huurt dat per week. Wij gaan 3 weken huurt en klaar. Wat is dat dan voor iets? Ja, dat is een hele bijzondere hobby van mijn man. Oh. Ja, dat heet boekvouwen. Met Tom op Friesland en embleem haak ik een keer fout. Ja,
Sowieso. Logo. Ja. Dat is alleen maar vouwen. Kijk gewoon uit wat de hel je. Nou, hoe weet je dan wanneer je wat vouwen moet? Ja, dat is een patroon die ik erin breng. Ja, want het is een hoop aparte hobby jongen. Dus zit ik wel weer in de top 4. Nou, maar als bij je thuis komen, dan kan je er nog meer zien leren. Zo nog een keer komen, hè? Ja? Ja. Wat een beetje natuurlijk. Maar dat kon ik net. Zit er nog wat tussen? Ja, altijd een leuk spel, nou. Ja? Ja, Roenhuizen. Ja, ik heb zo'n autootje gekocht voor de liedje jongen, maar een accu'tje erin. Oh, Ja, liedje jongetjes oorlel, dus vegen maar. ja, ik ga net zo hup, maar nee, zo wat. Nee, kom maar kijken, ja. Kom maar eens mijn niks thuis. Nee, precies. Dat, Een beetje sneupen. ja, het Roenhuizen. En de vrouwen er ik bij? Of, Ja, die gaat ook heel mooi, jawel. Oh ja. Net te vaak, maar nee. Ja, Zei het wat je niet, ik het eruit aan. hè, dat is je tactiek? Ja, zo werken wij wat, ja. Ik ben een huisvader thuis, hè, dat. Oké. Ja, en een vrouw die werkt dus. En ja, dan ben je allemaal wat verdeeld, zeg maar. Ja, ja. Ja, En hoe je dat? ja, maar goed. Ja, hoor. Een betere baas geven het net 84. Nee, dat. En wat doet de vrouw van werk? Die zit in de zorg. Oh ja. Ja, hij werkt in de zorg. Ja, met de jongeren. Oké. Dus ze moeten de jongeren wat in bedwang houden dan? Ja, of- zo'n beetje. Zo'n beetje wat. En die ervaring pas je dan met haar op die? Ja, daar zal er wel wat rol in.